Langs die stilwaterstrome kom die stem van my drome, wat ek altyd nog hoor. Hartseer wag ek hier in die duister, oor die winde wat fluister, kom 'n stem wat bekoor. Eensaam sit ek onder die sterre, kom 'n lokstem van verre, soos die soen van die dood. Liefling, stel my hart nou tevrede, antwoord gou my gebede, want ek wag steeds vir jou. Anton Fourie, die gewildste komponis in die land, die Kalklig, die gewildste tydskrif in die land. En ons ken mekaar nie. Hoekom, Karl? Luister, Hannes. Daar is nie 'n weekblad in die hele land wat iets al oor Anton Fourie gepubliseer het nie. Dis geen verklaring of 'n verskoning nie. Ons moet 'n foto en 'n storie oor hom in die Kalklig gehad het. Weet jy hoeveel Anton Fouries woon daar in Suid-Afrika? Kijk eens op. In Johannesburg alleenlik oor die 20, hè? Wat moet ons doen? Wat doen jou verslaggewers? Luister, Hannes. Jy weet so goed soos ek. Vir jare al soek hulle vir Anton Fourie. Roep vir my 'n verslaggewer. Hier is nie een in die hele gebou nie. Niemand nie. Hier is niemand nie. Maar vir so leerling fotograaf my honkie maar vergeet. Wat is sy naam? Jy sal jammer wees, hoor. Wat is sy naam, Karel? Vergeet hom, man, hy weet niks. Wie is hy? Sy naam is Henning. Is Henning in die gebou? Deur, meneer. Henning? Ja, meneer. Kom dadelik na my kantoor toe. Dag, meneer. Hy is jong. Hy is geesdriftig, man. Hy sal die storie kry. Ek sê vir jou, hy sal jammer wees, hoor. Hoekom? Die kereltjie is 2 weke hier, wat weet hy? Hy's 'n fotograaf. En boonop is hy nog dom. Binne. Middag, meneer. Middag. Dis Henning. Kry jy salaris? Ons het hom goedkoop gekry. Ja, Henning, was jy? Hoe lang is jy nou by ons, joh? 2 weke, meneer. Hey, haal je hoed af. Ja, meneer. Henning, was jy? Kom zat maar, kom zat. Nou, jy is fotograaf, hè? Ja, meneer. En jy het zeker al gehoor van Anton Fourie? Anton Fourie, meneer. Allemaal weet van Anton Fourie. Ek ook. Nou, ons wil 'n foto hê van Anton Fourie vir die Kalklig. En jy moet daar die foto nie. Ja, meneer. Kyk, hy is baie goed bekend by die radio. Ja, maar jy gaan nie so doen vir die adres nie, hoor. Jy vind hy wie sy agent is daar. Was er nog nie daaraan gedink nie, hè? Weet nie. En jy gaan ook nie na die baas toe nie, jy gaan sê maar na die... Die sekretaresse. Die doen jouself voor as 'n aantreklike jong man en jy sê vir haar, juffrou, ek versamel posmerke, hè? Reg. En dan gee sy vir jou koeverte, en onthou, manuskripte kom in mooi grootes, né? Dan vat jy hulle, jy draai jou om, miskien kry jy sy adres en naam op die ander kant. Anton Fourie. So jy verstaan, juffrou, ek versamel posmerke van al die klein dorpies en ek het ook die grootste versameling van die soort in die wêreld. Wel, ek het gewonder, in plaas om julle ou koeverte weg te gooi, of julle nie vir my sal bymekaar maak nie. Ja, sekerlik, meneer. Jy meen jy gee glad nie om nie? Natuurlik nie. Dankie. Dan sien ek jou Dinsdag, juffrou. Reg, meneer. Wat maak jy vanaand? My man oefen vanmôre aand se bokskampioenskap. Wil jy saamkom? Wat 'n afdeling? Swaar gewig. Nee. Tot ziens, meneer Henning.
Antwoord mijn gebeden, want ik was dit voor jou. Je hebt geluisterd naar Stem van mijn dromen van Anton Fourie. Ons nooi je nou om te luisteren naar een praatje door professor Van der Merwe onder die opschrift U en... Eenzaam. Ik wonder of hij bij... Oh, dank je. Heb je die suiker ingegooid, nee? Ik weet mos, jy gebruik nie suiker. Ja, nee, mens moet partijmal aan jou gezondheid denken, nee. Eenzaam. Het jy al opgemerkt hoe dikwijls hij praat oor eenzaam, hoe dit in sy werke voorkom? Altyd weites aan bome en eenzaamheid. Ek wonder of hy 'n baie eensame persoon is. Ja, ek dink hy woon op 'n plaas. Dink jy so? Hoe oud skat jy hom? Nie so oud nie. Ek sal sê so 60 jaar. 60. Maar dit is geen rede waarom 'n mens moet eensaam wees. Nie soos eensaam nie. Ja, maar ons twee vir mekaar maar. Verweet hy? Dis waar. Jy weet, ek dink het sal 'n goeie idee wees as ons hom gaan opsoek. Wonderlike idee, maar waar sal sy adres kry, hm? Hier is jou koeverte, meneer Henning. Dankie. Baie dankie, is 'n mooi klompie. Ek sien jou man het Saterdag verloor. Ja, Wat maak jy vanaand? tot ziens, meneer Henning. Tot ziens, mevrou. Nou, wacht even, hier is iets in mijn schoen aan. Gods, daar val hij uit. Ach, Die schoen is ook so stukkend. Iets in die handen krijgen om erin te zetten, net kijken of hier is. Kry 'n stukkie papier daar. Hier is iets. Muntig, net die rechte ding. Ja, Kijk hier. wat? Anton Fourie. Anton Fourie. Kan dit wees die Anton wat ons zoekt? O, die komponis. Is ja. Kijk wat vreemd, Pat. La Barrels. En wat zoek jij hier, hè? Het was een verkeerde tijd van een jaar voor jou. Je moet naar vrouw komen, die januari niet. Wat daar roep je maar? Nee. Harlem. Oom? Môre oom. Ja, wat wil jij? Wel, oom, mijn naam is Joop Henning en ek is van die boerenvriend oom. Hulle het my uitgestuur om foto's te krijgen van ooms mooie plaas en oom ook. Waarvoor wil je een foto van mij hebben? Wel dis moes oom wat die kampioen bullet nie waar nie? Stoetbal? Ja, dis reg oom. Nee, kerel. Nee, zoek naar mijn zoon. Zijn plaats is daar aan de kant. Hij is die stoetkerel. Ek het 'n fout begaan, nee oom. Ja, het lijkt voor mij je het. Sal hy ook nie byt nie oom? Je zei iets van die boerenvriend af. Ja oom, ja. Nee, hierdie boks zal niet beter, nee. Oom, kan ek 'n foto neem van oom, dan hou jy die bok so en dan kyk jy so lieftallig na die bok toe. Nou, maar goed. Oom so, 'n bietjie lieftallig oom. Lieftallig, ja. Nee oom, nie so nors nie. Dis hy. Zij is hier rechts. Oh, net so. Reg oom. Mooi, hè?
zullen wees als ik sta met een van die hanen op mijn arm zo. Dit zal mooi wees, oom. Ik hou van een idee. Ja, maar wacht net zo. Geef ik hier, laat ik zo rukje voor je vast zo. Nou, gaan vang daar aan. Echt, oom? Ja, je wil het betrekken in die warmte. Ja, oom. Gaan vang je aan. Ja. Was er een keer of die daar zich weer vol veren, hè? Zijn we hier weggesloten? Net zo, oom. Goed. Recht. Zeker een mooi portret geweest, hè? Die haan was voor die camera geweest. Voor die camera? Oh, zo in de weer in Kapang. Die kon zoals een lekker portret op andere plek. Dat is die lessenaar waar ik al mijn rapporten eens kreeg. Zie toch, is het al wat oom kan bekostigen? Wat bedoel je? Wil je stinkoot lessenaar op een werf hebben? Hoe leek het? Een portretje zo? Ik weet al klaar wat oom denkt. Wat? Oh, kom eens hier. Kom binnen, meneer Henning. Dank u, oom. Zoals gij eet? Als ik mag, wil ik een nieuwe film met camera's te doen. Ja, maar goed. Ah, jullie dan kom je helemaal los, zie ik, hè? Alsjeblieft niet aan me spelen, niet, oom. Oom, ik heb gezegd, ik maak mijn leven hieruit niet aan me spelen, niet. Oké? Al je nieuwe hoed af is in huis aan komen. Ja, oom. En voor die nieuwe film? Zie je is gelaaien van de lijn, hè? Ja, oom. Hoeveel printjes kun je opzoeken? Wel, omtrent zo'n 35. Maar ik zal gelukkig wees als ik 1 krijg, nee, oom. Dat is ons recht om te schieten. Makkelijk, nee? Makkelijker als landbouwschool. Dat is wat jij denkt, oom. Ja, zoals gij eerder wil je aan de was. Maar zie ik aan de was. Badkamers daar, ga maar. Dank u, oom. Denk daar schoon aan de ja, dat is. Alles die nodig hebt. Gelukkig? Ja, baie dank u, oom. Ja. Stel me net belang. Oom, ik het gezegd, los alsjeblieft toch uit. Nou, maar goed. Gewoon scheert. Zit hier, maak je thuis. Oom, ik het een plan. Een paar foto's van oom aan die tafel. Nee, wacht, kerel, wat te erg is dan te erg. Lucas, heb je geen respect voor hem in zijn maag, nee? Zodat ik was, kom nou. Dank u, oom. Dat is recht, ja, hier op je wagen. Zo, hou hem, oom. Zit stil, doodstil. Klaar, oom. Oh, nou maar recht. Ga je hem eruit halen? Ja, oom. Nee, oom. Nee. Kan ik jouw camera zo bekijken? Ik wil een kijken hoe ik daar ben. Nee, ik hou hem zelf, dank u, oom. Nou, wat ga je nou maken? Ga je eens doen? Ik wil naar statie toe gaan. Kan oom eens zeggen wat ik Maar ik zie je wat opleiding, kom ik op. Hé, Johannes, dit is zo wonderlijk. Stap om, ga klimmen. Dank u, oom. Hoor je zo? Vat heb ik hier de jongen bij statie doen. En kijk zomaar of een light balen daar zo heet. En proef me die voerbakken terug wat laat was. Ja, was. Nou, waar
Maar nee, zo. Die is op het panel niet opgeleid. Oh, een of andere courantmannetje. Zullen het pas op je oentje uitgesnuffelen, hè? Nee, hij zou weer zijn voeten hier zetten. Ik is blij het gekomen. Hier is een klein lammetje in het seizoen hier. En mij een plan gegeven voor muzieknummers. Heeft mij kom neerschuiven. Goed, kom maar uit. Kom. Dag, meneer Swanepoel. Ik kan uit die gaan, meneer Van Wijk. Dank u. Dag meneer Van Wijk. Dag meneer Zwanepoel. Dank u, lieve. Eerste klas, dank u zelf. Lekker, dank u. Zet hoor. Dank u. Ik was een beetje jaloers als ik mag. Het lijkt voor mij interessant. Man, ik heb de klapje nummers ontvangen van Anton Fourie. Voorin, hè? Werkelijk een mooi goed. Eerste klas nummers. Hier is, kan je zien, men mij teer, laat mij weet. Hier is een nummer. Hartland. Die is werkelijk oude hoor. Nou, die man is goed, hoor. Hij talent, man, die man van aanleg. Mijn cliënt is zo beïndrukt hierom, meneer Swanepoel, dat we besloten om ons wekelijkse programma. Je weet, ons Sterren van die Toekomstprogramma waren onze jeugdarmoedag. Om die dan tot de climax te voeren. Met een van Fourie's werken. Die achtergrond, je weet. Goeie gedachte. Dat is een blompartij. Oh. Daar is natuurlijk een probleem. Ons heeft een goede stem nodig. Eerste klas vrouwenstem. Om die man zijn werk te vertolken. Nou, die idee daarachter is natuurlijk die mysterieuze componist aan die ene kant en die onbekende stem aan de andere kant. Die combinatie van die twee kunstenaars, dat allebei onbekend is. Je moet voorzichtig wezen wie die zangeres is hoor. Die kerel Fourie is nogal kieskeurig. Ik weet. Heb jullie iemand een gedachte? Nou, als op die ogenblik auditie aan. Je weet, talent komen maar gedurig en ons mag we kijken wat ons kan doen voor hen. Maar ik heb eens gewonderd, kan ieder ogenblikje afstaan, samenstap, dan kan iemand... Ja, zeker, dat is wel graag. Dat zal ik waarderen, maar je dank je. Voorstap. Ja, ik weet ook niet. Iemand nou in die beurt komen ze Duitse operazangeres. Jullie vastland die reis heeft nogal baie ervaring. Ik denk het is misschien niet moeten waard om te luisteren. Middag, meneer. Oh, goedemiddag, juffrouw. Hoe is dit wat u van plan is om te zingen, hè? Dit is wat ik ga zingen, meneer. Is dit het beste wat ik kan spelen? Juffrouw, ik wil graag uw aandacht daarop vestigen dat het echt een beroepspianist is. Zeker dood van die honger. Over die uil aan die laan. Nee, juffrouw. Dit is geheel en al te klassiek. Maar wat wil u dan heen, meneer? Wel, zien u, meneer Van Wijk, wil graag iets meer levendigs, opgewekt en modern hebben. Jammer, lijkt me dat het niet wolven. En die asvoers van die muziekwereld verval. Dag, meneer. Zangeressen. Zie daar, Van Wijk. Die uilen en die laan op die lippen van een Wagneriaanse primadonna. En nog is het einde blijkbaar niet. Je weet hoe gaat het, meneer Swanepoel. Ons moet nog maar iemand al die mensen toets. Iemand ons nog. Zal ons maar naar die volgende luisteren? Ja, verrassingsgebeur misschien. Meneer? Ja? Meneer, kan je daar een eentje spelen? Ja, wil je dit graag gezongen? Ja, meneer. Oh, maar ik is verschrikkelijk zenuwachtig. Ach nee, we houden eens iets in weer achter. Dat is een gave klomp kerels hier zo. Nou ja. Juffrouw, ik denk dat het een beetje hoog. Zullen ze niet maar in de laatste wereld proberen, niet? Helemaal gaaf. Juffrouw, u zingt onverbeterlijk. Maar ik denk u moet maar liever de volgende keer weer proberen, nee? Ja, meneer. Oh. Ik denk Van Wijk, zij beseft, zeg maar daar maar liever toeleiden op je huishoudkunde. Zit daar maar best te doen. Van Wijk is het toen werkelijk die groot totaal van talenten Zuid-Afrika waar je kon monster onder één dak.
Daar ik klompie en nog etlike onder de andere meneer Swanepoel, dus nou maar eenmaal ons lot, ons moet allemaal toets. Maar ek dink jy sal daarom saamstem dat enige een van daardie klompie kon nie regte een gewees het. O, verskoon my meneer, maar is dit waar die audisie gehou word? Dis reg? Ek hoop niks laat nie, is ek? Wel, om die waarheid te sê, ons pianist is al weg. Ek sien die orkest al nader. Meneer Swanepoel, het u vir ons exemplare van daardie nuwe nommers gestuur? Ja, hulle het die goed daar, Ons het 'n paar nuwe nommers. Ek dink die beste is, gaan vra vir die orkestleider om vir u Hartlam te speel. U sê Hartlam. Baie dankie. Goed. Ek is bevrees ons sal maar na daardie een ook moet luister. Nou ja, laat ons maar deurbyt tot die bitter einde. Hartlam, Hartlam, wees my benende, kom met jou schoonheid, o kom na my gauw. Hartlam, Hartlam, tot waai die winde, steekt in my hart, wil ek jou altyd hoor. Grote wereld, brand die liefde in my hart, soos 'n vlam vir jou. Dieper as die see se dieptes, dieper as die hemelruimte, is my begeerte vir jou liefde getrou. Hartlam, Hartlam, kom uit my drome, sterk is my arms om jou te omvou. Grote wereld, brand die liefde in my hart, soos 'n vlam vir jou. Dieper as die see se dieptes, dieper as die hemelruimte, is my begeerte vir jou liefde getrou. Hartlam, Hartlam, kom uit my drome, sterk is my arms om jou te omvou. Sterk is my arms om jou te Kom ons gaan gesels met haar. Waar het u al die jare weggekruip, mevrou... Venter. Meneer Swanepoel? Ek is bly met die kennis te maak, mevrou. Aangenaam. Hoekom het ons nooit tevore van u gehoor nie? U sien, toe ek klein was, het ek gedroom om groot sangeres te wees. Zo wordt van kleins af al, hè? Ja. En daarna is ek getrouwd en ek het 'n baba gehad en voor te sorg. So familie ook, nee? Ja. En my man is kort daarna oorlede. Ek sien, ek neem aan u moes toe uitspring om self vir die klein ding voorsiening te maak. Ja, maar sy is nou groot genoeg waar self te sorg. En nou het u weer 'n kans. Reg, ja. Toe het ek nou besluit om uit te spring en kyk wat ek kan uitrig. Nou ja, staan wat ek hier is. Mevrouw, ek wil jou baie graag gebruik. U besef natuurlijk dat die naam gaan onbekend bly, hè? Terloops, meneer Swanepoel is die componist voor se agent. Ek dink die kieskeurige meneer Fourie sal tevrede wees. Daar het u dit, mevrouw. Kijk, als u van ons nou so oomblikkie sal verskoon, ons wil net een kant toe staan en so 'n bietjie gesels oor die kontrak en so. U kan gerus maar voortgaan om te repeteer as u wil, mevrou. Ons gaan net so 'n bietjie besigheid praat. Baie dankie. Ja, goed dan. Totsiens. Gee my die sterlig en gee my die maan, men my die.
reinveer weg elke traan. Men weet hier, maak jou belofte, getrouw zal jij blij. Maak jou belofte, jou hart is voor mij. Saam hand aan hand moet ons levenslang gaan. Men mij, oh men mij hier. Maak jou belofte, getrouw zal jij blij. Maak jou belofte, jou hart is voor mij. Saam hand aan hand moet ons levenslang gaan. Men mij, oh men mij hier. Men mij, oh men mij Dit was de eerste uitzending deur ons geheime stem. Sy het gesim, Prachtig, prachtig. Je weet, zien, is eigenlijk de eerste keer dat iemand een van mijn liedjes werkelijk met gevoel zing. Ik kan horen, is een intelligente vrouw, ze die rechte ziening. Mensen kan ontmoet. Ik ook. Anton, hoe oud zou je zijn, zo omtrent? Jonk. Jonk? Ja. Het is een rijpstem daar, die mens kan die ervaring daarin hoor. Zij is mijn petier. Het is die stem van een 10-jarige niet. Pa, ek ken stemme. Sy is ou vers koffie, sy is nie ou... Gedraai jou. Ik zou in elk geval graag wel weten hoe ze lijkt. Skryf vir haar 'n brief. Ek weet dit is 'n geheim, maar ek kan hom vir pa voorstuur. Oh, ek moet gaan slaap, ek is vaak. Ja, ek ook. Nee, dit was 'n mooi program. Dit behoort 'n sukses te wees. Ja, ik denk zo. Anton, ik kreeg nog net blank gedachten. Oh. Nee, wacht, moet niet zoals een van je stoetballen. Ik zie je niet lang bezig. Nee. Ga ze daar eens. 'n komponis en hy kan nie sy eie musiek skryf nie. Ai, nou, ik heb niet een rijkpaal gehad om mijn klavierlessen te betalen zoals jij niet. Reg, meneer Beethoven? Je moet een beetje meer respect, jij kerel. Voor meneer Beethoven. Ik heb alles in die wereld. Mijn boerderij. Ik heb alles in die wereld wat de boer zijn hart begeert. Schrijf. Ek het alles in die wêreld wat 'n boer se hart begeer. 'n Opstal en 'n plaas en 'n streek met lekker weer. Die grond lê diep en vrugbaar en die oestyd is verby. Tog is daar net een ding met betekenis vir my. Ek is moeg en ek is sat vir al die dinge wat ek het. Alles sal ek ruil vir 'n kikkie of 'n foto of 'n skets of 'n portret. 'n fonteintjie of 'n dam of 'n mooi merino ram of 'n trekker of 'n skuur of 'n wolcheck of 'n muur sal my lewe nooit verryk nie, want ek weet nie hoe jy lyk nie. Die ontvanger se afslae is vir my so sprinkaanpla. Die enorme subsidiering van die hand van die regering en die milieraad se gasie is vir my geen inspirasie. Geen een van hierdie dinge is van enige belang nie as ek nie onmiddellik 'n foto gaan ontvang nie. Ek het stalle propvol beeste en my roomcheck elke week is genoeg om op te lewe soos die koning van die streek. Daar's plantasies, vrugteborde en produkte by die ton en my landerye strek tot by die verre horison.
Al die landgoed sal ek weggee, al die geld kan hulle hou. Stuur vir my in plek daarvan net een portret van jou. 35 mm, poskaart grootte, dis nog beter. 12 by 12 of muurpaneel, of so klein soos 'n postseel. Enig iets om na te kyk. Net so lank, dit soos jy lyk. Nie 'n Rembrandt of 'n Dali of 'n rooiheid totempaal nie. Nie 'n driegesig Picasso of 'n borstbeeld van Wou of 'n Michelangelo nie. Of 'n Douanier, Rousseau nie. Maar 'n 35 mm poskaartgrootte afdrukfoto, wit of swart of grys of blou, fotokiekie, sketsportret, beeld of skildery van jou. Fotokiekie, sketsportret, beeld of skildery van jou. Maar nou sit jy maar in die knyp. Nou, hoekom stuur vir my foto? Ek kan nie. Ek het 'n idee. Hier agter in die kus is baie ou foto's. Ek sal een van hulle stuur. Mami, asseblief, die goed is 20 jaar oud. Hulle is gekrake vol stof. Laat neem nou 'n mooi foto, stuur dit vir die man. Kyk, hy verwag iemand wat soos jy lyk. Dis 'n idee. Ek gaan 'n foto van jou stuur. Mami is absoluut verspot. Is maar skaam vir die man. Nee, ek's oud. En het is baie duidelik dat hy 'n droom om my stem geweef het. Ek kan dit nie vernietig nie. Hy het jou waarskynlik duisende, honderde pragtige mooi meisies. Jy's lieflik vanaand. So lieflik soos 'n roos wat lente bring. Ek wil altyd van jou charme sing. Net waar ek gaan. Jy's lieflik vanaand. So lieflik soos 'n skone skildery. Ek wil jou wegneem, saam met my. Ver hier vandaan. 'n kunstenaar se meesterstuk is jy. Lieflik en dierbaar vir my. Elke oomblik wil ek aan jou wy. Jy is lieflik vanaand, so lieflik soos 'n ster wat ver afskyn. Met jou liefde altyd teer en rein, lok jy my aan. En nou luisteraars, is het vir my baie aangenaam om aan u voor te stel vanaand die wenner van dese week se Sterre van die Toekoms afdeling, 'n jeugdige maar baie talentvolle klein violis, Derek Raven. Derek gaan vanaand vir u speel variasies op het tema van Corelli.
Baie dankie, Derek Raben. En nou luisteraars, om mee af te sluiten, nog een nummer van Anton Fourie. Laat mij weer, zal ik nooit ontmoet. Zal jij mij met een glimlachje groet. Zal jij mij ook herkennen, zal ik jou aandacht ben. Laat mij weer, laat mij weer, laat mij weer. Laat mij weer, het iemand gegund. Dus jouw hart aan de roller verbindt. Met de droom die ons geest is voorbij. Laat mij weer, laat mij weer, laat mij weer. Droom verloren in die schemer. Wil ik luisteren naar jouw stem. Laat mij weer, voel jij ook in van mij. Smaak jij ook naar liefde getrouw. Net voor jou zal ik wachten dag na dag. Laat mij weer, laat mij weer, laat mij weer. Met de droom die ons geest is voorbij. Laat mij weer, laat mij weer, laat mij weer. Droom verloren in die schemer. Wil ik luisteren naar jouw stem. Laat mij weer, voel je ook in van jou. Smaak jij ook naar liefde getrouw. Met voor jou zal ik wachten dag na dag. Laat mij weer, laat mij weer, laat mij weer. Ja. En je noemt jezelf een fotograaf. Dit was die gewildste radioprogramma in het land. Die gewildste componist en die gewildste zangeres van zijn liedjes. En wat het is? Een foto? Een zwart negatief. Foto's van schapen en bokken en... Ik wil een foto van Anton Fourie en van die zangeres. Alaf je op, man! Ja, meneer. Meneer Lou, op mijn erewoord, ik... Moet niet daar die woord gebruiken, niet, dat is onethisch. Kijk, en al wat ik wil hebben, is een foto. Een prentje van Anton Fourie. En een baba-prentje van die zangeres. Is dit nooit te veel gevraagd, hè? Maar meneer Lou, ik probeer om voor jou te vertellen... Dus om... Ik hou ruimte op in ons volgende uitgave voor daar ook 2 prentjes. En weet je wat ik gaan plaatsen daarin is ek niet daar ook prentjes krijg nie raai. Nee, meneer. En dan jou doodsburg. Toe. Lazarus, vat Jonas, zit hem daar langs aan je. Jee, zit hem daar neer, klein boy. Tje, alle wereld, dan komen ze jullie zo starig. Vat hem die anderen en pak hulle allemaal naar boven op, hoor. Morgen, oom. Jee, alweer hier zo. Toe kom aan, kerels. Go. Dat is recht, zit hulle daar neer. Oom, nou, kiekies wat ik geneem is glad niet uitgekomen. Nie. Nou, wat wil jij met ik daarom trein doen? Wel, kan ik niet innemen, alsjeblieft, oom, voor die laatste keer. Ja, ik heb niet tijd voor spilletjes niet. Lazarus, ik voor jou gezegd, pak die goeders daar boven. Oom. Je loopt alweer... Dank u, oom. Heb je portret genomen daar? Ja, oom, het is baie mooi geweest. Denk je zal goed uitkomen? Baie goed. Nou, maar hoe leek het? Wil je niet gauw gaan, dat was niet? Nee, dank u, oom. Heb ik je eet? Nee, dank u, oom. Ik wil naar net statie toe gaan. Nou, hoe kom je bij die statie?
Wel, ek ken die pad, ek sal loop oom. Loop is nie nodig nie, ek het 'n jeep net hier so kom. Wel oom, ek verkies om te Kom, loop. ek vat vir jou met die jeep. Nou maar nou laat. Dit is een goede trein. Jouw trein komt nu, daar kom je aan de andere kant. Gaan we voorop. Ja hoor. Tot ziens. Meneer Verheer, alsjeblieft, hier is een paar brieven voor u. Als u er nog wat hoeft niet later daarvoor te sturen. Oh, dank je. Morgen, pa? Wat is pa weer in de dag? Oh, morgen, Anton. Nee, ik heb daar een courantmanificatie toegevat. Pas die is daar goed voor jou, hè? Exact. Dus daarin wat hier geweest is toen ons Hartland geschreven van bij. Oh ja. Hartland gepraat. Ik wil het volgende die post gekregen. Hey. Dit is allemaal smart, lijkt op mijn kachel. Jouw kachel? Dat is van mijn kachel. Dat is een geheime stem. Diepa, ik kwam al zo 6 jong. Aha. Huh? Ik heb me die geleerdheid om beetje vaderlijk te voelen voor haar. Wel, echt van die vaderlijk niet. Ik van Macamanium. Hé, gedraai joh. Wat leuk maken van de jongweesjes betreft. Vat maar. Goed, dank je hoor. Tot ziens. Tot ziens. En dan, morgen, om je hoor. Straffe ooskap. Ons stel je nou voor, luisteraars, aan een briljante jong pianiste, Marian Epstein, van wie ik is bij zeker daarvan nog bij gaan horen in de toekomst, want zij is propvol talent. Marian speelt voor ons een werk van Chopin.
Baie dankie Marion Epstein. En nou vriende, nog een nommertjie van Anton Fourie. Ons liefde is nie meer hier binne voel ek sier. Na jou verlang ek hier. Ek wens jy was hier. Vertrok aan ons saam staan. Ons het mekaar verstaan. Moet liefde so vergaan. Ek wens jy was hier. Waarom is jy weg van my? Het jy nou iemand langs jou sê? Wat liefde deel bedoel vir my, sal hy jou trouw bly. Ons liefde was so zoet, daarom wou ek nog moed. Maar hoe lang moet ek goed? Ek wens jy was hier. Waarom is jy weg van my? Het jy nou iemand langs jou sê? Wat liefde deel bedoel vir my, sal hy jou trouw bly. Ons liefde was so zoet, daarom wou ek nog moed. Maar hoe lang moet ek goed? Ek wens jy was hier. Ek wens jy was hier. Ek wens jy was hier. Henning, vertel my nou precies wat jy bedoel. Die film het uit die camera verdwyn. Wat bedoel jy? Wel, meneer Lou, ek het die foto's geneem en toe ek hulle wou ontwikkel, maak ek die camera oop en die film het verdwyn. Al af jou het, op jou pote laat jy kon uittrap. Ja, meneer. Jy noem jouself 'n fotograaf. Jy het vergeet om die film in die camera te sit. Nee, meneer Lou. Dit sal ek nooit doen nie. In elk geval, meneer Lou, dit het gelyk asof iemand die film uit die camera uitgeskeur het. Dit was hy gewees. Hy het my weer gevang, meneer Lou, en dit was op hy kort pad so deur die veld. Dit was hel gewees, meneer Lou. Hy het so vir die bome gemik, wild en vinnig gery, en ek het so my oog toegesit, so styf toe en gebid. Jy het jou oë toegemaak. Hoekom jy oë daarna oopgemaak? Hoekom jy nie dood gebly nie? Ek moes, meneer Lou. En wat van daardie foto van die nagtegaal? Meneer Lou, ek het nog nie kans gekry nie. Op jou pote, man, dat ek jou weer uittrap. Meneer Lou, hulle kan my niks by die uitsaaistasie vertel nie. Kyk hoe, Henning. Ga nou na Swanepoel toe, Fourie se agent.
Ja, meneer. Probeer uitvind wie die geheimzinnige zangeres is. Probeer op daardie manier uitvis. En nou Henning, Ja, meneer. wees nou subtiel. Goed, meneer Lou. Subtiel? Subtiel. Goed, meneer Lou. Gestel. Mami? Kom ek hier asseblief. Wat is jy verkeerd? Ag, kom help my net gou asseblief. Ek wil net 'n bietjie hoor wat jy te sê sê. Laat ek sien. Ek wil 'n brief, nee, ek wil 'n brief. Mami, ons vader is nou, wat is nou verkeerd? Hoe goed, mama, ek gaan roep dat ek sien. Geachte meneer Fourie. Mami, het die Kim haar ook nou gewag? Ag, ons en ek wil 'n foto hê, dis al. Ek bedoel net die Kim van vriendelikheid. Kyk, ek raak nuuskierig. Ek wil net weet hoe lyk die man. Hy het my gevra vir 'n foto. Toe stuur ek hom weer vir my. Nou wil ek weet hoe lyk hy. Kom eens kyk wat maar geskryf het. Beste Anton Fourie. Wel, hoe lyk dit? Is daar nie miskien 'n foto van u? Ag nee, wat? Luister, skryf nou. Geachte Meneer Swanepoel, kan u nie begryp nie. Almal chunk vir 'n storie. Daar moet iets wees. Enige iets wat u my kan vertel. Spijt my, kerel. Anton Fourie moet 'n geslote boek bly. Ek het hom dit beloof. Meneer... Ja? Juffrou Venter is hier om u te sien, meneer Swanepoel. Ja, sy moet maar binnekom. Nee, ja, kerel, ek het net alles gesê wat ek te sê het. Dit spijt my, ek kan jou nie help nie. Daar's niks verder te sê nie. En nou moet jy my maar verskoon. Meneer Swanepoel, u is nie 'n moeilike persoon nie. Die publiek Ek het klaar skreeu gevraag. vir storie. Dan moet Ek het die man beloof. Enigiets. 'n adresie, 'n foto. Goeiemôre, my skat. En hoe gaan dit met ons geheime stem? Eerste klas, dankie. Tot ziens, jou persoon. En hoe gaat het met jou, mami? Baie goed, dankie. En met jou? Nee, Waarom heb ik die aangename teenwoordigheid van jou te danken? dis alweer, mami. Sal jy asseblief hierdie brief aan meneer Fourie post? Die tweede hierdie maand. Ik doe het graag hoor. Wil hy nog eens sy gesig wys nie? Onder geen omstandigheden. Snaakse vriend. Ek sal hy nie langer ophou nie. Tot ziens. Hallo, juffrou. Geluk op jou lieflijke stem. My Jou pragtige stem. prachtige geheime stem. En dit nadat ek 2 woorde gesê het. Maar jy is die geheime stem, nie waar nie, juffrou? Ek is jammer, ek weet nie waarvan jy praat nie. Maar juffrou, ek het die fantastiese stem op die radio gehoor. Ek het plate van die gekoop en ek het meneer Swanepoel hoor sê, hoe gaan dit met my geheime stem? En nou dink u dat ek die geheime stem is. Ek is jammer, hier's verkeerd. Wel, ek het nie bedoel om met opset af te luister nie, juffrou, maar wat het hy daarbey bedoel? Meneer, ek dink u maak 'n fout. Dit het niks met u te doen nie. Reg, juffrou. U is nie die geheime stem nie en ek is jammer. Juffrou, wil jy nie eers tee saam met my gaan drink nie, asseblief? Nee, dankie. Ek wil nie tee hê nie. As jy my langer volg, roep ek die polisie. Hallo, meid. Die brief afgeleverd? As die groete. Dit lijkt mooi. Dat is prachtig weer luister. Je
is lieflijk vanavond. Zo lieflijk zoals een roos wat lente brengt. Ik wil altijd van jou charme zijn. Net waar ik kan. Jij is lieflijk vanavond. Zo lieflijk zoals een schone schilderij. Meneer Lou, dit is Joop Henning hier. Ik heb daar opgespoord. Die ga je mijn stem. Zij is lieflijk, maar ze geeft voor dat ze niks van die dingen af weet niet. Ik zal een plan moeten maken. Ja, je moet een plan maken, man. Enige plan, zolang we die foto niet aan kan krijgen. En dan als je met daar klaar is, dan leg Anton Fourie nog voor ik al weet hoe hij lijkt. Lijkt voor mij de hele wereld wil betreden van mij. Kijk eens aan. Rika Venter is die geheime stem. Geachte meneer Fourie, als bewonderaar. Nou, hier is persoonlijk. Ik zie nog zien. Geef dus mijn brief aan. Indien u voor mij een foto van die kan sturen. Ik zal graag wel weten hoe Anton Fourie lijkt. Mag ik zien? Met innige bewondering. Verschoon mij dat ik lewe. Breng voor ons een beetje koffie nader, alsjeblieft. Zet het maar in daar. Zo ja. Trek je stoel een beetje nader. Maar is wat zeg dan? Nee, maar trek hem nader. Zullen we hier toch wel tegenaan op ons gezellig zitten? Wat gaan we vanavond met baan? Je weet hoe het is. Was het zo'n lieflijke plaats hier. Alle wereld. Maar, zo denk ik het alles, nee. Daar is toch één ding wat schort. Alleen nou die aanladende ding wie... Ik heb niet eens één portret van jou, ernst hier niet. Ik hou niet van zetten goed niet. Nou, je weet. Is genoeg. Bij families portretten, familieportretten, pa en zin. Ik zal samen met jou gaan. Ons kan gerust morgen gaan en neem ons portret af van ons twee. Als ik ga, doe ik het onder voldonne protest. Maar je zal het doen? Net voor een guns. Echt, baie dankie, zin. En doe mij guns, wat wil ons gaan morgen, dan trek je voor jou pak kleren en de das aan, hoor. Pak kleren? Ik? Nee, daar trek ik alleen. Het is voor zondag eigenlijk. Nou, je weet, je pa wordt al oud, grijs. Is meer wat hij geweest niet, maar je weet niet hoe lang het nog hier gaan wezen. Nee. Ja, maar weg als je zo daaromtrent voelen, los ons maar die hele affaire. Nou, maar goed. Nee, maar dat is hier niet les voel af, hoor. Nee, laat staan die hele affaire. Maar ik heb ons gezegd, ja goed. Ja, maar kijk op wat ze manier zei je dat. Zal pa mij alsjeblieft die gunst doen en morgen samen gaan? Dan neem ons een foto van ons. Met een pak en een das? Met een pak en een das, alsjeblieft. Nou goed, als je bij je graag wil zijn, ons kan gerust doen. Wat is het hier niet atoomio, hè? Ah, dit is die hele machine. Goedemorgen, heren. Oh, goedemorgen. Ekstien. Ik ook. Ik word een beetje uitzien. Fourie. Blij te ontmoet, meneer Fourie. En als jij zei Fourie is het jolly good fella, stap ik bij de idee recht. Dus mijn zin Anton. Ik zie blij te ontmoet, meneer Fourie. Anton niet weer. Ja, mensen kan zien, hier is vader en zin. Oh. Meneer Fourie, nou ja, wil je een gezamenlijke foto hebben of moet ik u afzonderlijk nemen? Ik denk een afzonderlijke portret. Nee, hij is aangetrekken en ik niet. Gezamenlijk, pa, het gestraand beloven. Hij is niet aangetrekken. Gezamenlijk. Ja, maar goed, gezamenlijk. Nou ja, dan is het goed, gezamenlijk. Nou, wil u half leef nemen of moet ik een volle lengte foto van u nemen? Wat is die verschil in prijs? Geen verschil, niet, maar diezelfde. Oh, een soort volle lengte, dan krijg je meer voor je geld. Nou ja, zal u komen zitten, alsjeblieft, meneer Fourie? En de jong meneer Fourie, u kan daar achter uw vader gaan staan. Ik zal zo staan mijn hand zo op mijn pa. Nee, laat hij daar staan, hij is helemaal recht zo. Dat niet zo kleurig is, niet man. Ik denk het nog beter als ik op mijn pa zijn schoot zit. Ach nee, meneer Fourie, uw vader zijn schoot is gemaakt voor dochters en jongkinders. Niet een teams of zoiets? Eindjes vast, hè. Davy speelt, hè. Nou, kijk nou. Nee, dat is nou genoeg. Ik zit nou hier. Zit daar. Neem ik Kiki. Ons het genoeg gespaard om tot bij Klebrandstasie te komen. Klebrandstasie? Nou, hoe komt ons van die stasie af tot bij die plaats? Ons loopt daar vandaag. Loop. Wat is uitstekend idee dat oude mens zo jong en levenslustig. Nou, en als we nou daar komen,
Wat voor reden gaan ons vir die man gee vir ons besoek? Ons kan toch soms serieus aanval. En ons sê vir ons lede van die milieraad. Milieraad, nou wat weet jy van Ruspas af as die man jou iets vra omtrent milies? Hulle vreedmilies. Vreedmilies. Nee, ek dink dit sal baie beter wees as ons praat van back and close hier. En wat weet jy van beeste? Nou wat het back and close hier met beeste te doen? Ek kyk, allerveiligste vir ons sal dan wees om liewerste vir die man te sê ons verdwaal. Nee, ek dink, ons sê vir hom, ons hou van sy musiek en ons leer van sy bewonderaarsklub. Dis 'n briljante idee, ja. Hy word seker heel dag deur meisietjies lastiggeval. Ons is lede van sy bewonderaarsklub. Een rechte jongen rakbeeld. Nog net achter die oren ook. Teken van ouderdom als je met jezelf gezels. Kijk, waarom gezels ik mijzelf? Maar dit is Anton Fourie. Anton Fourie. Beste mejuffrouw of mevrouw, hij weet niet eerst meer. Of zal het beter wees om u mijn onvergetelijke stem te doen? Hier is een foto van Anton Fourie. Ik hoop u is niet teleurgesteld, nee. Teleurgesteld, zei. Die uitdrukking op je gezicht is een beetje noos. Zeker omdat ons voor u niet veel van fotografie hou nie. Die hoogtepunt van mijn week... Ja, dat kan skip die man. Die hoogtepunt van mijn week is ons programma en die onvergetelijke stem. Morgen zal ik een dankjebrief schrijven, dan geef je het aan meneer Swanepoel. Stel. Wat nou niet? Morgen schrijf ik een dankjebriefje, dan geef je het me aan Swanepoel, hè? Goed. Iemand is daar. Goedemorgen, meneer. Goedemorgen, mevrouw. Mevrouw, ik is een verkoopsagent. Ik verkoop camera's, die beste camera's in de hele wereld. Maar ik wil die camera's heen, meneer, ik heb die. Mevrouw, dit kost niks om naar een camera te kijken, niet. Maar... En die demonstratie is gratis. Nou, mevrouw, als u net naar die pamflet zal kijken, terwijl ik uitpak, gaan ik voor jou wijs wat is een camera, hoe werkt een camera en wat een fantastische waarde je voor je geld krijgt. Je dochter, mevrouw? Ja, meneer. Zij is lieflijk. Dank u. Mevrouw, en aangezien zij zo lieflijk is, gaan ik, door die eeuwen, gaan ik haar vereeuwigen op een foto. Ik moest een schrijver geweest. Die is die camera, mevrouw. Dan stel ik hem zo. En dan ga ik een foto van je dochter nemen. Niet zo staan, ja? Een glimlach, alsjeblieft. Dus, recht met zo. Was het niet wonderlijk, niet? Baie mooi, mag ik ze mooi nemen? Baie interessante camera die, mevrouw. Ja. Net niet daar aan druk. Waar, meneer? Mevrouw, daar mag je niet drukken. Mevrouw heeft nou net de foto van mijn tas genomen. En er is nou één foto op die andere. Ach, ik is jammer, ik zal u weer niet, meneer. Nou, kijk, mevrouw, ik ga weer een jou hier. In die tuin, meneer. Ons het een prachtige tuin vol struiken en roosbomen. Dat is te prachtig. Een lieflijke achtergrond. Ik hou niet van rozen, niet, mevrouw. Nee, kom niet met dit. Ja, een lieflijke achtergrond. Recht. Kan ik weer een? Ja, 2 of 3, niet zoveel. Die hele rode. Ja, niet zoveel, liever. Rieten. Bijna! Kom zien! Dat is helaas maar ons daar Koranbannetjie gaan zien, my kind. Kom, het is tijd om te oefenen voor vanavond de uitzending. Ach, ik ken hem uit mijn kop uit. Ik wonder onder wat omstandigheden hierdie ding geskryf is, jou stem.
so innig tier my te betoeven. Jou stem soos druppels reën wat saggies val, bring my 'n seën, want jy het nou my hart en siel verower. Ek wil by jou staan en drang en streven, samen lief en lief te gaan. Jou stem roep steeds na my om levenslang by jou te bly, en soet vertroos skenk ek jou my liefde. Steeds na my om levenslang by jou te bly, en soet vertroue skenk ek jou my liefde. Vrouw, de mooie stem. Ja, het is mooi. Dat is eigenlijk jammer dat ik voorgedoen heb dat ik jong is. Wat bedoelt papa jong voor gedoen? Oh, die dood, hij betreft ons niet meer. Ja? Dan heb ik het om middeldeer gesneden en die ook aan de harte gestuurd. Maar dat is wat bedrog, dus hoofdzaken. Wat is de hoofdzaak, joh, Bart? Die kreeg weten die bij jullie plaats. Wel in zit van zeker. Mij ook al wordt verliefd. Hé, je is daarom niet te oud om een lust te krijgen, hoor. Wel, ik bedoel niet zozeer op die meisje of die vriend niet. Maar wel op je droom, wat pa om je stem gebouwd. Je moet niet zo naar mensen karakter en klim niet. Maar je moet herkennen. Dat is nogal lekker weer om iemand en die huis rond te hebben. Je weet de mensen voelen niet te jong te. Maar mij voelen vast niet. In elk geval, daar kom je trainen. Je moet nou niet uit manuscripten beginnen. Nee, dat is niet dat. Right. Schoonmaken, jong, schoonmaken. Train was er niemand niet. Goed, tot ziens hoor. Right, tot ziens dus hier. Terug naar de zwannen kom, hè. Soos u weet, luisteraars, dit ons program hierdie waarin ons die jeugdtalent aanmoedig. En vanaand bied ons aan u 'n baie aanvallige nooitjie, Glennis Meinhard, en sy sing vir ons 'n nommertjie van Anton Fourie, 'n bietjie te jonk. Almal sê ek's 'n bietjie te jonk, maar ek kan 'n kans ook kry. Nooit is daar ooit pret vir my. Waarom moet dit so bly? Wag tot jy groot is, jy's 'n bietjie te jong. Hoor ek altyd wat ek ook kan. Maar eendag sal ek ook nog iemand vind met 'n liefde wat verstaan. Ek weet ek is nog jong, ek moet veel leer, maar daar brand 'n vonk vir 'n liefde dier. Dalk is al reg, ek's 'n bietjie te jong, maar ek kan geluk eendag vind. Dan sal ons sien wie's 'n bietjie te jong as die liefde ons verbind. Wat tot jy groot is, jy's 'n bietjie te jong, hoor ek altyd wat ek ook kan. Maar eendag sal ek ook nog iemand vind met 'n liefde wat
aan. Ik weet ik is nog jong, ik moet veel leren, maar daar brandt de vonk voor de liefde tier. Dalk is al recht, ik is een beetje te jong, maar ik kan geluk een dag vinden. Dan zal ons zien wie is een beetje te jong als die liefde ons verbindt. Dan zal ons zien wie is een beetje te jong als die liefde ons verbindt. Kom binnen, missus. Woonbaas Anton Fourie hier. Ja, missus. Missus kan kom binnen en zit. Zeg voor die baas, die dames is hier van zijn bewonderaarsclub. Ja, missus. Oh, maar het is prachtige beelden, net waar je kijkt. Goeie smaak, hè? Baie goeie smaak, ja. Ik wonder of hij getrouwd is. Ik denk zo. Nee, ik heb die idee, hij is een oude jong kerel. Maar waarom denk jij zo? Maar alles is zo goed verzorgd. Het lijkt of die kinders in die huis kon geweest zijn. Misschien is zijn kinders al groot. Denk jij kan zo oud wees? Ups. Oh. Lucas, mijn jongen. Als je me vandaag helpt, zal ik nooit weer meer razen. Eet je nog van die bottels geprobeerd? Hij wat leek zoals mijn boer. Ga nou meer eens. Interessante kleinbouwers van Zuid-Afrika. Moet je van mij zeggen, ik drink niet. Dat is toch hoe wij drinken niet? Oh nee, dit zal het... Oh nee, maar moet straks, dat kan niet wezen. Oh! Aangekennen namen is. Aangename kennis. Farouk. Farik. Fourie? Jij ook? Is mij genaamd. Nee, doe op hier. Correct. Ja. Wat kan jullie dames van mij doen? Nee, wat kan ik voor jullie dames doen? Ons zoeken meneer Anton Fourie. Om Anton van de Kaap? Of bedoel jullie om Anton van Franstaal? Transvaal? Of is Streevaart? Of Natal? Anton Fourie, die componist? Waar is jullie zijn adres gekregen? Dat is een mooie beersje. Anton Fourie. Wees ik. Is u zeker is u meneer Anton Fourie? Ik was Anton Fourie van die dag waar ik geboren is. Ik denk dat ons moet gaan. Ja, ik denk de verkeerde plek. Moet jullie dames er rechtig? Ja, ik denk dat is het verkeerde adres. Ja. Verkeerde adres? Maar wat zeg ik dan hier zo? Hebben jullie dames recht nog een drankje? Nee. Appeltje? Nee, dank je. Wil jullie de pista mee? Nee, laat de vruchten worden naar buiten. Jij? Meneer Fourie, die brief, dat is voor u. Dus om u te bedanken voor die foto wat u mij gestuurd hebt. Foto wat ik gestuurd heb? Ja, ik heb mij foto gestuurd. Jij niet? Ja, dat is recht. Ik heb je foto gestuurd. Mami is baie blij. Mami? Ik bedoel, ik is blij over die foto wat u mij gestuurd hebt. Ach nee, wat, dat is precies. Ik zal je alles foto sturen wat je wil hebben. Zijn het? Morgen, juffrouw Vinten, meneer Fourie. Goedemorgen. Ze heeft mij, is meneer Swaanplan? Nee, hij is uit voor een ogenblikje. Maar kom hier, maak je de tijd. Hij zal nu terug weer. Dank u. Dank u. Is dat jouw nieuwe nummers?
Mijn paar nieuwe nummers. Voor meneer Swanepoel gebring. Enkele nummers voor jou om te zingen. Mami zou blij wees ook. Ik bedoel, zij zou blij wees als ik het zing. Wil je komen proberen? Nee. Ik heb vreselijk verkouden. En zij mij moet verschonen. Ik kan niet nou zingen nie. Als jij daarvoor speelt. Hier is een nieuwe. Ik hoop je houdt daarvan. En nou? Wat? Ik is jammer. Dus als onsen. Ik is eindelijk Anton Fourie de tweede. Jij bedoel, jij is zijn zoon? Ja, hij is middeljarig. En ik besef dat jij jong is. Dus stuur je mij foto. Mami moet het doen. Mami? Ja, Stien. Diezelfde het met ons gebeurd. Zij heeft een foto van mij gestuurd. Wel. Hij is zo'n gave mens. Mami is niet zo gaaf. Hij moet elkaar ontmoeten. Stem samen. Hij moet beslissen. Net zoals ik voor jou ontmoet het. Niet zoals ons ontmoeten. Je weet, daar die foto wat je mij gestuurd hebt. Ja, foto. Zo. Ik zie jullie kennen elkaar. Ja, pas ontmoet en dingen verduidelijk. Verduidelijk? Ja. Maar ik kan het niet nou weer oorzien, nie. Meneer Swanepoel, ik moet mijn pa in de stad krijgen. Ja. Ons moet hem vanavond hier krijgen. Jouw pa vanavond hier weer? Ja, u moet ons helpen. Dit is baie belangrijk. Dit is voor zij best wel. Zeg voor hem maar ik kan hem niet zomaar zo gaan oorrompelen nie. Wat is een stielike bevlieging is dit? Zeg voor hem het is in een hospitaal. Zeg voor hem enig iets. Krijg hem net voor ons hier vanavond. En zeg voor hem met zijn aanpak aantrek. Ach ja, wat ze willen praatjes is dit. Je weet zelf je pa hoe niet van die stad niet. En ja. Vanavond zal hij van die stad houden. Ach, alsjeblieft, meneer Swanepoel. Hij zal u bedanken. Mami ook. Ik weet zij zal. Oh, mami ook? Ja. Oh, ik in die rol van Cupido. Goed, ik zal kijken wat ik kan doen. Ja, gaan jij vanavond samen met je? Bij jullie huis? Ja, zal ik voor mami zien? Nee, meisje, je gunt zijn verdrama niet. Dit moet een verrassing wees. Voor albei. Mami, waar is jij? Ik zit voor in de kamer. Nee, maar kom af, ik het niet. Maak gauw. Kom nou. Sit, man. Mami, kan ik 2 vrienden vanavond brengen voor eten? Hey, jij mij al die pad dat afkomt voor 2 vrienden wat moet komen eten. Ga zet nog aardappels in de potten. Maar wie is hulle? Het is een jong vriend in Anton Fourie. Anton Fourie? Ik lijkt mijn haren. Anton, kijk of jullie dank voor elkaar recht krijgen. Zeg mij, hoe zal het lijken? Een man van mijn jaren en een jonge meisje, ja? Ach nee, wat wees net vaderlijk. Pa weet me zo. Hoe lijk ik voor jou? Even knap. Nou maar echt, als ik kan maar gaan, kijk eens recht. Is papa is hier weer achter vanavond? Zijn we achter? Want die lauw is niet, man. Ik moest al bijvrouw mensen mee leven moet. Pas zeker. Wat gaan we met jou, hè? Waar je das? Zijn we achter. Dank je, pa. Ik zit er weer achter. Mami lijkt het goed. Mijn dochter lijkt altijd te zitten. Maar hoe lijkt jouw ma? Mami lijkt altijd lieflijk. Toen maak die deur op wat de meest aankomt. Kom ze nou daar. Kijk nou, wacht ons vanavond. Kom binnen, snel daar. Anton, wij gaan niet eens goed zaakjes kopen. Nee, wacht, kom. Ja, mensen. Gedraai, joh. Meneer Fourie, ik is zo blij ik kon komen. Maar juffrouw, ik wil die staanspoor verskoning vragen. Ach nee, ik moet niet om verskoning vragen. Een man wat zo begaafd is soos u. Speel vir ons iets op die klavier. Ik wil net kijken of alles pluis is in die kombuis. Ik snel hier. Wat zal ik spelen? Zij is lieflijk vanavond.
lieflijk vanavond, so lieflijk soos 'n roos wat lente bring. Ek wil altyd van jou charme sing, net waar ek gaan. Jy's lieflik vanavond, so lieflik soos 'n skone skildery. Ek wil jou nou wegneem saam met my, ver hier vandaan. Maar wie is de stem? Nou is lieflijke roos in die tuin. Kom. Die jong snuiter wat nou net saam met jou dochter uitgeluk het? Ja. Hij is aanrol voor die tweede. Die tweede? Hij maakt een goede portret, nee. Ja, wou je van mijn dochters portret? Doe later alleen. Lekker ding zelf uit. Ik ben net gevraagd of ik een foto kan nemen. Van wie? Van allemaal? Nou goed. Dank je. Zijn het dus hier ergens? Ja hoor. Recht. Waarom die koppen was... Doe nou, kerel. Je hebt nou genoeg gehad, denk je niet zo, hè? Hoe lekker, wil je niet huis toe gaan en ons alleen lossen? Recht hoor. Ga nou weer winnen.